Leeuwert, culturele haardstijd 2018. Toezenden en toezenden voorbij. Een eegopslag, een amerij. Een wif houdt vast in het verlitten. En on de stegen en de stritten, hoes on hoes, façades, die het verzwijen, waar je het lok voen, waar het lijen. Maar Leeuwert, haardstijd van cultuur, dat men onmannig vreemde talen jet. Waar vindt de vreemdeling wierlijk die statuur? En klopt het deze tijd nou echt het? Dat is dat uit een eeuwen oud en diep verlet, een mens wat kostbaar is en kwetsbaar, net verbrekt. Hem in zijn memmetaal de minskip vindt, die dwarp en stad in haar verskaat verbindt.